Hoi, leuk dat je kijkt naar deze video. Ik ben laatst de kasten op zolder ingedoken om allemaal oude foto's te bekijken. En ja, soms heb ik gewoon even een stemming dat ik dat super leuk vind. En dan ga ik al die oude foto's bekijken. En toen heb ik van die oude foto's gemaakt. Om ze nog een keer terug te kijken, want dat vind ik gewoon super leuk. En ja, het zijn trouwens best wel schattige foto's. En sommige zijn ook een beetje raar misschien. Maar ja, ik vind het gewoon super leuk om, om iets van mijn leven zeg maar te laten zien van toen ik nog heel erg klein was. Dus laten we maar beginnen. Ik zal voor jullie even alle foto's hier een beetje in het hoekje zetten, zodat jullie weten over welke foto ik het heb. En ja, de eerste foto kan ik me herinneren was volgens mij op wintersport. Ja, ik heb ook een winterjas aan. Maar ja, ik was vroeger echt een paardenmeisje, dus dat vond ik super leuk. En deze foto is volgens mij in Frankrijk, bij echt een super grote plas. Of ja, een soort dam. En die was echt super groot. Maar wel heel indrukwekkend. En oh, deze foto was op, op een kasteel of zo in Frankrijk. En ik kan me herinneren dat die tuin echt super mooi en groot was. En volgens mij keek ik hier ook echt in de zon. Want je ziet echt dat ik helemaal zo met die kleine oogjes zeg maar in de camera kijk. En deze foto is volgens mij met mijn moeder. En dat was op een berg. Die hadden wij beklommen. En ik weet nog wel dat die heel erg steil was. Dus dat wij er bijna niet op kwamen of zo. Oh, deze foto was ook weer op vakantie. Het zijn trouwens zelf heel veel vakantiefoto's. En toen ben ik gaan fietsen en ik had altijd van die haarbanden zoals je dat ook ziet. En deze had ik volgens mij heel erg vaak in met van die bloemetjes. Ja, die vond ik echt super fijn ofzo. En deze foto is echt heel erg schattig met zo'n parapluutje. En dan een roze jas en wat heb ik een jurkje ofzo aan. En dan ook nog daaronder een broek. Ik vind het er zo schattig uitzien. En deze twee foto's zijn op het strand genomen. Ik kan me die dag niet meer heel erg goed herinneren. Maar die trui kan ik me wel heel goed herinneren dat ik die echt super fijn of zo vond. Maar hij ziet er ook zo schattig uit, vind ik. En op deze foto kijk ik een beetje niet zo heel erg vrolijk. Ik weet niet wat er toen was gebeurd. Maar dat was volgens mij in hetzelfde kasteel als die foto waar ik zo in de zon keek. Met een of andere ketel sta ik daar op de foto. En op deze foto kan ik me herinneren was op een vulkaan. En daar was een restaurantje waar ze zeg maar hele dunne pannenkoeken verkochten. Dat heet crepes ofzo. Maar die hadden we daar dus gekocht en die was ik dus aan het eten. En deze foto kan ik me eigenlijk ook niet zo goed herinneren. Ik weet wel dat we van die tattoos hadden die dan moest je zo'n ding op je hand doen en dan moest je dat nat maken. En dan haal je dat eraf en dan had je een tattoo of zo op je hand. En dat vond ik ook heel leuk. En deze foto herken ik nog wel, want we hadden zo'n hangmat. En daar speelde ook heel erg veel mee. En daar ging het dus ook wel vaak in dat je die hangmat zo helemaal over je heen deed. En dan zag niemand je, zeg maar. Dus dat kan ik me ook nog wel heel erg goed herinneren. Deze foto is volgens mij op een vrijdagmiddag of zo gemaakt, omdat ik toen vrij had van school. Maar hier ben ik dus taart aan het eten. Weer eten. En deze foto is op een terrasje. Ik denk ook in Frankrijk. Want we gingen vaak naar Frankrijk. En dan ben ik dus aan het drinken. En ik vind het echt zo'n schattige foto. Oh. Mijn haren zitten daar ook zo schattig. Helemaal vastgeklemd. En met allemaal van die spelletjes. Weet je, vaak had ik wel roze clipjes. Want ik hield van roze. En dit rokje kan ik me echt super goed herinneren. Die wilde ik altijd aan op vakantie als het lekker warm was. En toen had ik volgens mij sprinkhanen gevangen. Want ja, dat deed ik. Dat vond ik leuk. Oh, en deze foto is natuurlijk in de Efteling. Bij die paddenstoelen die dan zo'n muziekje afspelen, weet je wel. Oh, en deze foto kan ik me echt totaal niet herinneren. Ik was gesminkt voor een of andere reden. Ik weet het niet, maar ik vind het echt een hele schattige foto, maar ik kan het me echt niet herinneren. En dit is ook weer in een kasteel volgens mij. En hier kijk ik zo schattig in de camera. Echt zo met die grote ogen. Ik weet ook niet op welk moment die was gemaakt of zo, maar ik vind hem echt heel erg lief. Oh ja, en dit soort ijsjes wilde ik altijd eten. Alleen
Ze waren zeg maar zo groot dat ik ze niet op tijd opkreeg voordat ze gingen smelten. Dus dan had ik hem altijd voor de helft op. En dan beginnen ze met smelten en toen ja, werd het altijd één grote bende. Dus dat kan ik me wel heel goed herinneren. Oh, en dit kan ik me ook herinneren. Ik had druiven en die had ik dan allebei in één wang gedaan, druiven. En ja, als je dan lacht, heb je natuurlijk van die super dingen, dikke wangen. En ik weet zeker dat iedereen dat al ooit heeft gedaan. Dus ja, dat deed ik ook. Oh ja, en dit kan ik me ook wel herinneren. Was ook op wintersport, denk ik. Op de slee, ja. Ik hield heel erg van sleeën. En dat ging af en toe ook al bijna fout. Dat ik een keer in het prikkeldraad bijna ben gekomen, kan ik me ook herinneren. Dat was wel een beetje eng. Maar ja, dit moment kan ik zeg maar niet herinneren, maar wel dat ik daar op vakantie was met ook die jas en weer die trui. Dat is heel vaag, maar ik vind het wel ook een hele mooie foto, omdat je zo uitkijkt over zo'n heel mooi dorp. Dus ja, dat vind ik wel heel mooi, met dat uitzicht zo. En volgens mij is deze foto op dezelfde plek een beetje genomen, want ik heb ook weer die trui aan. Ja, die ik dus super fijn vond. Ja, volgens mij was het op vakantie dat we wel wilden skiën, maar er lag geen sneeuw, zoiets was het. Maar het was uiteindelijk wel heel erg leuk volgens mij. En die trui, die kan ik me echt heel goed herinneren. Dat vind ik echt leuk. En deze trui kan ik me trouwens ook super goed herinneren, die blauwe. Oh, en ik zie ook dat ik blauwe stiekjes in mijn haren heb. Dus een blauwe trui met blauwe stiekjes. Goed gecombineerd. En dat vind ik ook wel heel schattig dat ik twee van die kleine vlechtjes in heb. Oh, en hier weer een foto dat ik aan het eten ben. Ik vond het altijd lekker om te eten, vooral ja, taartjes en zo. Ik was echt wel iemand die veel at en ik lustte ook echt alles. Ik vond alles lekker. En deze foto is echt, die staat gewoon echt op mijn netvlies gebrand ofzo. Met dat jurkje ook, dat jurkje kan ik me ook zo goed herinneren. Die had ik echt vaak aan op vakantie in Frankrijk en zo. Daar heb ik echt veel herinneringen aan. Dat is zo leuk om het terug te zien. En op deze foto lijkt het net alsof ik herken mezelf hier niet echt op. Ik heb niet het idee dat ik dat ben, maar blijkbaar toch wel. Maar ik vind het ook zo mooi met dat hele landschap. Dat vind ik echt prachtig. Maar dat kan ik me echt niet herinneren. Helemaal niet. Maar ik vind het wel echt een prachtige foto. En dit kan ik me wel herinneren. Er was een hele grote waterval of zo. En daar ja, zijn we dan gaan zwemmen. Maar die foto kan ik me zeg maar niet herinneren, maar die plek wel. En ik vind mijn haar hier ook heel schattig op. Echt van die hele, echt super wit is mijn haar daar. En ja, dat vind ik gewoon echt een lieve foto ook. En dit kan ik me ook wel goed herinneren. We zaten op een camping met allemaal, met een wei vol met ezels of zo. En er stond één paard in. Met allemaal ezels. En die gingen we echt elke dag gingen we die ja, aaien en zo. En daar heb ik weer die trui aan. Oh, en hier heb ik ook weer die trui aan. Want ik denk dat dat dan dezelfde camping is of zo. Of niet, want er staan drie paden. En in die wei stond, nou het zal. Maar dat is ook wel zo lief, want ik sta er echt zo te kijken naar die paden. Terwijl ik daar zo klein ben. Oh ja, en deze kan ik me ook goed herinneren. Dat was op een camping met alleen maar ezels. Volgens mij was dat ook speciaal daarvoor ingericht. Dat was echt een soort ezelcamping of zo. En die moesten dan ook poetsen en knuffelen en zo. Dus ja, dat was ik als kind echt. Dat was zeg maar mijn leven, paarden en ezels. Dus dat vond ik super leuk. En ja, die foto's vind ik ook echt wel schattig dat ik ze met die ezeltjes aan het knuffelen ben. Maar ja, eigenlijk waren ze dat allemaal. Sommige zijn inderdaad een beetje, ja, sowieso zijn ze allemaal wel oud, maar ik zie er zo anders uit en ik heb daar heel veel herinneringen aan. Maar voor jullie is het natuurlijk ja, niet zo speciaal als voor mij, want jullie hebben die herinneringen niet. Maar ik vond het wel leuk om het ja, even te delen, zeg maar. En ik word hier altijd zo blij van als ik al die oude foto's terugkijk. Dan krijg ik echt zo'n, ja, een beetje een warm gevoel van. Vooral als het straks weer de zomervakantie komt. Dan komen al die herinneringen van vroegere zomervakanties zeg maar weer naar boven. En ja, daar word ik gewoon heel erg blij van. Dus hopelijk vinden jullie het ook wel eens leuk om oude foto's van jullie zelf of jullie familie te zien. Waarschijnlijk heeft iedereen dat wel een keer, denk ik. Even een duimpje omhoog als je het leuk vond. En ja, dan zie ik jullie de volgende keer weer. Doei!
Klik voor mijn twee vorige video's even hier beneden op de linkjes. En klik ook even op het icoontje hier om op mijn kanaal te abonneren.